Hallo mensen, ik wil even een disclaimer geven. En dat is dat het geluid in deze video een beetje crappy is. Omdat ik heel erg aan het klooien ben. Het beeld trouwens ook. Met verschillende nieuwe camera's, verschillende nieuwe lenzen, audio en dat soort dingen. Dus ik heb heel erg mijn best gedaan om alles een beetje recht te trekken. Maar het is niet helemaal top. En waarschijnlijk is het vanaf volgende week vlog wel weer goed. Ik wou voor de trouwkijkers wel gewoon deze vlog uploaden. Want ik weet dat jullie het graag zien. Dus ja, maar dan weten jullie het. Ik weet dat het niet helemaal perfect zo is. En oh ja, vanaf volgende week komen de vlogs dus donderdag om 7 uur 's ochtends online. En komt er op zondag om 5 uur een babbelwap. Dus oké, okay. Bye. Goedemorgen. Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik ben net 1 seconde wakker. Ik dacht, pak mijn camera even wat eerder. Pushy, kom. Oh, hallo, ik ben een beetje op tijd opgestaan. Ik dacht, heb ik wat langer aan mijn dag, maar ik ben heel moe. Maar goed, wie is er niet moe? Is er iemand niet moe? Kijk, ik had dus dit trouwens. We hadden dus in het weekend, ik zei tegen mijn bonusdochter van een vriendinnetje van, als je dit op de grond doet, gaan katten erin zitten. Maar ze gaat er niet in zitten, Pushy. Kijk. Poesie, kijk. Kom in de box. Hallo? Hier is een box waar je moet zitten. Lee, zeg maar dat je erin gaat zitten. Nee, ze ziet het echt niet. Komt omdat de tape groen is, want Bobby ging er wel altijd in. Hier. Poesie. Ja, jij wil naar buiten, dat weet ik heus wel. Oh, ga je in de box zitten? Dikke donut. Jij met zo'n dikke boog donutbiggetje. Moet je vergelijken met jou, dit kleed echt vies. Oh, je bent zo'n dik biggetje. Kom, we gaan je buiten masseren. Kom. Dikke big, we gaan naar buiten. Vandaag wordt dus mijn nieuwe lens bezorgd. En die geheugenkaart, wat ik zei, had deze vanaf nu dat ik dus hoogkwaliteit vlogs heb. Maar die is er nu nog niet. Pushy, kom. Hallo, je wilt toch altijd naar buiten? Kom. Hallo. Kijk nou, gisteren zaten we de hele dag in de zon. Nu niet hoor. Ben je vandaag weer lekker dik? Je bent vandaag weer een lekkere dikke paddenstoel, Pushy. Geheugenkaart is nog niet. Lens wel, maar ik kan hier toch niet meer vloggen, jongens. Het is zo... Vanaf mijn hoofd naar hier zo groot. Ik word een beetje gek hiervan. Ik kan niet alles steeds blijven terugsturen. Ik ben echt al een week bezig met hoe of wat. Maar ik kan hem gewoon vasthouden hoor, daar niet van. Maar denk ik ga het niet zo op straat lopen. Ik ging met wakstrips mijn gezicht hier haren weghalen. En nu heb ik allemaal al dit. Maar ik wou niet douchen, want dan heb ik mijn pakketje mee. Dit is dus niet vast te houden in ieder geval. Maar het is wel echt een verschil qua beeld, hè? Maar ook qua stabilisatie. Ja, misschien moet ik maar gewoon houden, maar het is zo goed. Kijk alleen op die dop. Die mag ik echt niet kwijtraken. Oh, dit is echt zwaar, man. Auw. Oké. Nou, ik ben na dit alleen maar aan het werk eigenlijk. En ik heb hier bij Drukland, zie je de naam staan van mijn serie? Nee, heb ik dingen besteld. En een hele chille site is trouwens Stickermule, mule.nl. Daar heb ik ook besteld. Ziek chill, daar heb ik stickers en kleine magneten. Hier heb ik een grote magneet. Ik moet de vaatwas nog steeds doen, die ik daar ga plakken. Wow, kijk hoe snel die scherp stelt. Wow. Dus dan komen daar ook een klein magneetje. Oh, dit is wel raar als ik daar naar wijs dat het dan. Dat kan je ook allemaal instellen. Maar oké. En daar een grote. En nu ga ik maar eventjes douchen, want dat is ook belangrijk. En ik moet straks wel de deur uit. Is deze camera het geld waard? Ik hoop zelf dat jullie zeggen: wow, het beeld is echt super mooi. Aangezien het een paar duizend euro kost. En ongemak qua ineens een ziek grote camera. Voor thuis boeit het sowieso niet, maar voor onderweg. I hope so. Ik ga sowieso even kijken hoe die voor mijn kookshow is en zo. Maar ja, die geheugenkaart is er nog niet. Dus het wordt waarschijnlijk nog mooier. Ik ga nu maar eventjes echt douchen. Want ja, dat moet echt gebeuren. Ik heb echt zwerverlook nu. Dus als nu ga ik bijvoorbeeld naar bijles, sportschool en eventjes naar de stad. Dan zou je denken, oké, voor de sportschool pak ik gewoon even mijn oude camera mee. Maar als ik naar de stad ga, dan weet ik dat het weer helemaal gaat shaken. En dat ik juist dit nodig heb. Maar ik ga toch niet zo bijvoorbeeld in de Primark lopen met zo'n camera. Ik weet het niet. Dus... Ik kan er niet veel te lang over praten, maar ik denk dat ik deze gewoon thuis laat op het moment dat ik zoals nu even op de fiets naar bijles ga en even naar de sportschool en even naar de stad. Dat ik dan niet deze goede camera meeneem, want dat is dan echt te tricky en te onhandig. Dus dat ik dan voor die paar beelden die ik maak, gewoon mijn oude vlogcamera meeneem. Die ook heel goed is, trouwens, maar ja...
Niet zo goed als dit. En die shaked. Eet beelden met een nieuwe camera. Weer kan ik gewoon aanschuiven en heb ik niks hoeven doen. Yummy. We hebben hier zelf gemaakt hummus of zo doorheen. Van appelballen, feta. Dit is een experiment van gisteren. Ik vind mijn beeld nu alsnog een klein beetje shaky. Dit is een pistache feta spul. Die de show niet gaat halen. En daar zijn nog wraps of zo. Yummy. En wie ben jij? Hallo. Pushy. Pushy. Hey, je hebt oogpoep. Oh. Zij is heel schattig in deze lens. Pushy. Kees. Oogpoep weghalen. Oké, ik heb weer een Too Good To Go box opgehaald en niet normaal veel. Ik zei nog van, kan ik toevallig kiezen, want we hebben al heel veel brood, maar ze hadden toevallig allemaal boxen met heel weinig brood. Oké, first, twee hele lekkere verse croissants. Ik weet niet of we die in de vriezer gaan doen of niet. Eierkoeken, vet chill, want dit had ik vorig jaar heel veel en nu eigenlijk nooit meer. Witte puntjes. Altijd als ik ga filmen, is die sorry. Witte puntjes. Ook heel chill om in te vriezen. Het is niet normaal wat ze allemaal heeft gegeven. Een soort van... Oh, dit zijn gewoon letterlijk 4 brownies. Wow, en ik ga zo nog een box ophalen bij het tankstation. Kruidnoten of pepernoten? Hoe heet dit? Pepernoten. Dit zijn toch pepernoten? Ja. Nou, dit wordt ook wel gewaardeerd hier in huis. Ik hoop stiekem dat er nog iets van taart bij zit. Maar ik denk het niet. Oeh! Deze hadden we dus zondag en die heb ik gegeten. Het was niet normaal lekker. Dit is een soort van... Een banketstaafvulling. Wat is dit nog? Oh, dit is denk ik wel een heel brood nog. Oh, een heel luxe wit. Mooi brood. Weet je wel wat wit is, maar ook een beetje niet wit voelt. Dat vind ik altijd heel lekker als je wit brood eet. Dus dit keer geen taart of zo, maar echt mega veel dingen. Heerlijk. En we hebben weer een kaars, want die rituals heb ik dus teruggestuurd omdat die zo slecht was. Het ligt gewoon, hè? Kijk. Ha. Nou, oh, dat was het. Dus je vindt het heerlijk, al die dingen. Ze heeft hier bij de buren gezeten, want haar hoofd is weer groen. Het lijkt alsof het nu 1 minuut later is, maar dat is niet. Ze hebben lekker stamppot gegeten. En toen ging ik... Oh, poesie. Heel handig op de route. Ging ik hier een Too Good To Go ophalen bij de Esso. En dan weer zo terug. En dan hier mijn Vincent pakketje... En ophalen en brengen. Dus dat vindt mijn brein echt heerlijk. Je ziet het echt op mijn haar nog geknipt moet worden. Ik ga morgen naar de kapper. Maar ze hadden geen plek om te verven. Maar... Ik heb zo hard gebied. Volgens mij heb ik het echt allemaal in 10 minuten gedaan. Ik weet het niet hoe. Maar allereerst dit jurkje dus. Wat ik dus elke dag aandoe als het moet. Eigenlijk is dat koud. Maar ik vind het te warm voor andere dingen. En dit zit heerlijk. Die was toch gescheurd. Maar mijn schoonmoeder heeft hem dus gemaakt. Dus kijk maar of je ziet waar het zit. Je ziet het echt niet. Maar volgens mij, voordat hij scheurde, had ik al net een dag ervoor op Vinted hem dus gevonden. En het duurde heel lang, kwam helemaal uit Frankrijk. Als ik iets op Vinted verkoop, is het meestal mensen uit Frankrijk. En als ik iets koop, dus ook uit Frankrijk of Italië. Het is hem. Het is dezelfde, hè? En heel veel mensen stuurden naar mij vergelijkbare dingen door. Maar dit is gewoon precies dezelfde. Echt, ik ben zo blij. Ik had volgens mij gezocht op Broderie Zara. En ik kwam op het idee, doordat iemand... Hij ziet er ook echt goed uit. Doordat iemand mij... Een berichtje stuurde. Het ruikt een beetje naar je oma's. Van je overleden oma of zo'n kast. Maar oké. Ja, deze is gewoon precies hetzelfde. Oh mijn god. Iemand stuurde mij een berichtje van: hey Charlotte, ik heb hem op Vinted gevonden. Welke maat heb jij? Toen dacht ik: oh mijn god, ik moet ook op Vinted gaan kijken. Dat heb ik hem dus gevonden. Maar je hebt heel veel vergelijkbare, maar niet die met die zilveren knoopjes. Gewoon. Het is exact dezelfde in maat M. Precies die ik nu aan heb. Dus dit is echt geweldig. Dat ik er 2 heb. Ik had hem eigenlijk gekocht, want ik dacht, dan ga ik deze verven. Zodat ik dus 2 verschillende kleuren heb. Maar ergens denk ik dat ik hem misschien gewoon even in het wit moet houden. Sowieso voor dit jaar heb ik het sowieso niet meer nodig. Omdat ik vind wit toch wel de allerleukste kleur. Dus dat is heel fijn. En de Esso. Ik had dus verwacht dat... heel vaak bij tankstations vind ik mensen niet heel aardig. Ze zijn een beetje van, hallo, doei. Gewoon niet alsof ze het leuk vinden. En nu was er echt een super lieve man. En hij zei, oh ja, Too Good To Go. Mijn collega heeft het ingepakt. Het is helemaal, moet ik weer achterlopen, want het is heel veel. Dus ik kreeg 2 tasjes. En hij zei, normaal is het er maar 1, dus je hebt mazzel. Dus ik dacht, oeh, leuk. En ik dacht, ik ga het niet op TikTok doen, maar gewoon in de vlog, omdat jullie het heel leuk vinden. Dit moet allemaal in de koelkast, dus laten we even gaan kijken.
Deze zijn houdbaar tot 2/10. Volgens mij is het vandaag 3/10. En het zijn roze koeken. Moet je dit dan nu invriezen? Of het is toch wel langer houdbaar dan 2/10, hè? Toch? Er is wel veel om op te krijgen, maar meestal doe ik ook geen tankstation box, omdat ik denk dat komt niet allemaal op, maar ik wil dat gewoon één keer in ieder geval proberen. Een Milka reep, die Milka sandwich. Je kan het plaatje niet zien, want er zit een sticker op. Stelt hij nou nu mooi scherp of niet? Stelt hij nou op mij scherp? Deze is houdbaar tot 11/10. Maar chocola vind ik nooit zo boeiend. Dit is mijn lievelings op aarde. Houdbaar tot 16. Nou, eigenlijk is de witte mijn lievelings. Lekker veel ongezonde dingen. Oh, dit gebruiken we echt nooit. Ik heb toevallig nog wel een dipsaus nodig voor mijn kookshow. We hebben allemaal zakjes met kruidenmixen. Dit is trouwens een super klein tankstation. Dus ik dacht al van, wat gaat hierin zitten? Dipsaus. Houdbaar tot mei 2024. Nou, eigenlijk best handig. Mix voor dipsaus, paprika en tuinkruiden smaak. Ik zeg trouwens, ik zei altijd paprika. Toen zei iedereen tegen mij dat het paprika is. Dus nu zeg ik paprika, zegt iedereen dat het paprika is. Oké. Okay. Fisherman Friend met framboos. Ik denk dus omdat ik hem op mens heb gezet en niet op product, dat hij dus... Nu zat hij op animal, bird, insect, auto, vliegtuig, mens. Kijk. Volgens mij stelt hij dus nu niet scherp. Ja. Oh ja, nu wel. Fisherman Friends framboos. Ik had er dus ook over nagedacht dat ik los van een betere camera gewoon ook... ik doe dit trouwens tegenwoordig heel weinig, gewoon zo zitten en praten. Maar dat ik ook gewoon wat meer tijd moet nemen voor mijn beelden. Dus al is het een vlog, dat niet alles per se zo gehaast en snel hoeft. Maar dat je het ook best even de tijd kan nemen om bijvoorbeeld je shot in te zoomen, weet je wel. Want nog iets wat niet cool hoeft. Dit is wel lekker voor mij weer. Mueslibollen. Houdbaar tot vandaag. Misschien moeten we deze ook invriezen. Mueslibollen, heel zwaar voelen ze met heel veel, denk ik, kozijnen en noten erin. Voilà. Dat is inderdaad heel veel, er komt nog een tasje. Ik hoop dus nog op iets van een salade of een broodje of een smoothie of zo. Dit moest koud, ja, ze hebben het verkeerd geschreven. Deze moet vandaag op, maar is dit morgen ook nog goed? Ah, dit vind jij heel lekker mee naar je werk. Kijk. Kan toch morgen nog wel? Bami goreng. En als laatste... Hou maar dat 24/11/23, dat is chill. Appelsientje. Nou, niet echt per se dingen waar ik heel veel aan heb. Maar voor 5 euro gewoon netjes. Ik heb net mijn laatste drukwerkbestanden aangevraagd. Ik wilde een soort van showcards. Waar je dan hier zo de naam van de show op ziet. En dan hierachter of vragen of recept. Vond ik gewoon heel professioneel. Dus ik heb... In 4 verschillende kleuren. En Elise heeft nog heel snel voor mij de CYMK kleuren aangeleverd. Want dat is voor drukwerk nodig. En ik had de hele ochtend het zelf uitgevogeld. Maar dat was helemaal fout. Dus gelukkig had zij het nog gestuurd naar mij. En dan heb ik van die leuke showcards met het logo gewoon steeds in dezelfde kleur. En dan 4 soorten achtergrond. En dan wil ik daarop gewoon dingen printen en erop plakken met dan dat gummy spul. Zodat ik niet duizenden showcards hoef voor te bereiden en te laten drukken. Maar dat ik gewoon steeds diezelfde basis gebruik. En alles komt deze week binnen qua drukwerk. Dus ik ben heel benieuwd. En ik denk dat ik het dan ook wel in de vlogs kan gaan laten zien binnenkort. Want ja, de opnames duren 1,5 week. En ik wil eigenlijk daarna wel zo snel mogelijk alles online zetten. Maar ik wil met de eerste aflevering wel wachten. Tot ik alles heb opgenomen. Want stel je gooit de eerste aflevering al online en je ontdekt nog iets of zo. Dan kan je niet meer knippen en werken. Dus ik denk dat zondag... wij in Amsterdam zijn. Zondag 22 oktober of de zondag daarna. Misschien iets veiliger. We zitten alweer in november. Het duurt best wel lang. Dus. Maar voor die tijd wil ik wel vast een soort van preview op Instagram eruit gooien. Ik weet niet of ik het hier al ga zeggen. Maar het is ook wel leuk om het al een beetje te gaan delen. Ik weet te kijken hoe mooi het beeld is. Dus oké. Oké, ik zit hier weer lekker cozy in mijn snuggle ding. Maar ik wil even van dit moment gebruik maken om een tip met jullie te delen. Ik heb dus weer een nieuw parfumetje binnengekregen van Parfumado. En... grote kans dat je dit merk kent, want je ziet het al, ik zie het overal echt al jaren voorbij komen. En ik was er al zo lang benieuwd naar. Maar dit is dus super chill. Ten eerste, als je dit ziet, dan denk je, ik moet dit opentrekken. Nee, je doet gewoon zo. Echt amazing. Oh.
Maar dit is dus geweldig, want je kan dus voor €14,95 per maand. En met mijn kortingscode kan je het eerste maand voor €7,50 proberen. Dus dat is ook een super erg aanrader. Dit is trouwens een betaalde samenwerking met mij en Parfumado. Kan je dus een parfum bij je thuis gewoon zo laten bezorgen. En met één parfum kan je, als je 4 keer per dag spreekt, 30 dagen doen. Nou, ik spray niet eens 4 keer per dag. Ze zien er dus zo vet mooi uit. Je kunt online een parfumkeuzetest doen, waardoor ze helemaal gaan kijken welke parfumgroep bij jou past. Dat komt er dan uit. Je kan het ook zelf uitkiezen. Je kan voor hele bekende of juist minder bekende merken gaan. Je kunt je laten verrassen. Je kunt denken, oh, ik heb zoveel parfums die ik vet lekker vind, maar ik wil geen dure flesjes ervan kopen. Dus ik neem kleinere formaten daarvan op deze manier. Voor mij is het gewoon heel ideaal, omdat ik dus heel erg iemand ben die altijd bij zijn favoriete product blijft. Dus als ik een luchtje heel lekker vind, dan draag ik die weer het liefst elke dag, omdat ik ook gewoon niet echt durf om geld uit te geven aan een nieuw parfum, omdat ik dan bang ben dat ik die dan te weinig ga dragen of wat dan ook. Dus ik draag altijd, nu sinds de kerst toen ik dat mezelf cadeau had gedaan, Kayali Vanilla. En daar probeer ik dan ook echt een jaar mee te doen. Dan ben ik heel zuinig en eigenlijk durf ik niks anders te kopen, want ik denk, ja, zonde van mijn geld. En dit is voor mij dus ideaal. Sowieso is dit heel chill mee te nemen in je tas. Maar ik vind het ook eigenlijk, eerst vond ik het wel leuk dat mensen zeiden, oh, ik ruik al dat ik het ben, zeg maar, omdat het mensen denken, ja, vanille, zo ruikt Charlotte altijd. Maar ik vind het ook wel leuk om af en toe even een ander geurtje op te hebben. En vooral als ik dan onderweg ben, dat ik het op deze manier lekker kan meenemen. Dus deze geur, ik heb deze geur ook gewoon nog nooit in de winkel geroken. Dit is zo bizar lekker. Nou, dit is denk ik echt mijn favoriet. Ik vind dit een soort combi van Charlotte met een beetje Lush, maar dan niet te heftig. En ik kan deze niet beschrijven. Kan ik deze beschrijven? Ik ben zo slecht in parfum beschrijven. Deze is wat sterker, wat pittiger. Ik ben altijd heel erg van de, niet van het bloemig. Ik ben heel erg van het romig, van het zoet. En dit is ook romig. Ik ben geen parfum expert. Ik kan die uitleggen. Maar in ieder geval, je krijgt ook leuke kaartjes erbij. De geurtjes die ik nu dus heb. Ik heb nu 3 geurtjes. Good Girl Carolina Herrera. Ik heb In Love with the Cocos Fugazi. En ik heb Sweet Vanilla Montal. Nou, kokos van hier vind ik dus heerlijk. Maar ik vind het dus chill dat ik dus nog een beetje binnen mijn comfortzone bijvoorbeeld kan blijven door wel vanille of kokos luchtjes te kiezen. Maar die dan toch anders zijn. Want ze ruiken totaal anders dan die ik altijd draag. En dat ik dan toch een beetje original ben. En niet altijd maar hetzelfde draag. Kijk dit trouwens. Dit is sowieso op mijn lijf geschreven en echt voor mij gemaakt. Niet normaal. Deze is zo pretty. En dit vind ik trouwens ook zo mooi goud. Maar roze. You have me. Ze ruiken alle 3 totaal verschillend. Het is zo chill. Je kan gewoon een beetje afstemmen op de vibe die je vandaag voelt. Of waar je naartoe gaat. En het is ideaal in je tas. En al heb je in de ochtend toch nog je favoriete parfum opgespoten, kan je ook altijd nog daarna een van deze gebruiken. Ik ben mega fan. Voor mensen als ik is dit fantastisch. Echt een uitkomst. Dus vind je het ook leuk? Lijkt het je interessant? Check sowieso even de site. Doe die parfumkeuzetest. Dat is alleen al heel leuk. En ben je nou benieuwd geworden? Probeer het in ieder geval 1 maandje met mijn code. Staat nu in beeld. Zit ook in de beschrijving. Want dat scheelt je de helft van de prijs. En I'm really excited. Ik vind het een hele leuke samenwerking. En ja, dan ga ik nu even lekker Gossip Girl kijken. En bye! Zo ziet de keuken er dus uit. Ik haat het om zo wakker te worden. Nou, ik voel het eigenlijk niet, maar het is minder chill. Maar kijken hoe vol de vaat zat. Want we hadden dus en natuurlijk sleepover gehad. En ik heb zitten koken en we hebben geborreld. En oh my god, ja. Dus ik moet het eigenlijk meteen uitruimen. Maar ik weet dat ik gewoon eerst naar mijn laptop toe wil. Ik vind mijn werk gewoon zo leuk dat ik altijd, ik heb gewoon altijd zoveel zin om te beginnen met achter mijn laptop zitten, editen, kookshow, dingen voorbereiden. Ik heb er zoveel zin in. Good morning! Nou ja, eigenlijk is het al bijna 9:30. Een beetje laat, hoe noem je dat? Ik kom een beetje laat uit ritme vandaag en ik ga nu matcha maken. Mobiel aan de oplader doen. En over 5 minuten weg. Mobiel is leeg. Naar de kapper, maar dat is hier tegenover. En dan ga ik eerst even naar huis om wat te eten en dan naar de gym. Even snel een kleine matcha. Eigenlijk beter ook een kleine matcha. Ik vind het gewoon zo lekker dat ik een grote maak. Maar je, ja, het is zeg maar dezelfde hoeveelheid matcha. Alleen normaal heb ik gewoon meer havermelk en ook meer ijs hoor. Dat wel. Nou, ik ga dus naar de kapper mijn haar te knippen. Want ik hou erg van, nou ja, een paar dagen van tevoren. Vroeger echt een dag. De dag zelf, maar tegenwoordig wel de vorige week geboekt. Er is al helemaal geen plek, maar ik dacht voor die kookshow vind ik het ook wel chill om mijn haar te doen. Maar ineens viel me op hoe erg mijn uitgroei is. Ik heb echt een bizarre uitgroei. En ik zag trouwens
dat de beelden die ik gisteren maakte van Too Good To Go, dat ik wazig was in de achtergrond scherp. Dus ik moet echt met de instellingen gaan klooien. Ik dacht van nu is het allemaal helemaal goed en heb ik nu vanaf nu helemaal goede kwaliteit. Maar al heb ik echt al uren besteed aan filmpjes kijken. Het is echt een vak apart. Ik gebruik jullie als spiegel. Waar ik altijd naar de kapper ga, zie ik er dus helemaal verrot en uit en heb ik niks op mijn gezicht. En dan zit je daar de hele tijd zo in die spiegel te kijken. En dan wil je kijken van zit mijn haar mooi. Maar dan heb je toch al sneller iets van alles ziet er minder mooi uit. Omdat je gewoon er een beetje quirky uitziet. Herkennen jullie dat? Nou, ik weet niet hoe laat het is, want mijn telefoon is in de oplader. Het raam zat open, dus je hoort nu de weg. Ik ben heel erg aan het nadenken echt over oké, kwaliteit. En... Maar kunnen jullie wel heel even reageren? Vinden jullie het chill als ik gewoon vlog terwijl mijn camera staat? Want ik heb het gevoel dat het dan nu niet echt een vlog is. Maar het beeld is natuurlijk veel rustiger als ik hem gewoon neerzet. Zelfs nu staat hij zelfs in een statief, weet je wel. Het is toch gewoon chiller. En ik moet ook even die sneltoetsen een beetje gaan bekijken. En dan kan je dus met een sneltoet best wel snel je instellingen veranderen. Want ik kan nu ook instellen dat hij dus met me mee beweegt. Maar ja, nu heb ik dus haast. Dan heb ik daar dus geen tijd voor. Maar oké. Vinden jullie dit minder vlogachtig of niet? Want waarschijnlijk, ik heb het idee dat jullie echt gaan zeggen, nee, liever stabiel recht beeld dan dat die per se in je hand zit. Ik bedoel, het enige verschil is dat ik niet zo doe. Oké. Nou, dit was echt een te afgeraffeld lookje, maar goed. Ik ga naar de kapper. Alleen knippen dus trouwens, als ik kan zeggen. Ik vind het heel lang. Dat maakt me niet zoveel uit, maar het ziet er niet zo verzorgd uit. En in die vlog dat ik over Nederland ging vliegen, zeg maar, viel me op van achter dat het zo recht is. Dat ik het toch mooier vind. Als het bij mij misschien een klein beetje rond afloopt. En verder ga ik het gewoon weer, laat ik dit altijd een stukje korter doen. Dus, alright. En dan ga ik nu dus weg. En dan neem ik dus mijn simpele vlogcamera mee. Hi. Hi Lot. Hi. Ja, we hebben natuurlijk de laatste keer deelfolie gedaan. Ja. Je ziet hier ook zoveel verschillende kleuren. Ja, maar dat is gewoon ook omdat daar minder blond zit natuurlijk. Maar dus, vind ik wel leuk hoor. Ja. Dus als je gewoon hier en daar een folie doet aan die bovenkant, ja, dan ga je dit effect weer een beetje ja, krijgen. Al is het heel even dat je hem laat afkoelen. Dan heb je gewoon die bolling. Ja, maar wat is 10 seconden nou? Maar ja, het is dan gewoon, ik moet nu weg. Oké, even 1 seconde snel, hup, hup, klaar. Stel, je hebt heel je haar gefeund en je gaat even wat eten. Ja, ik doe altijd, ben altijd te laat met klaarmaken. Ik ga eerst eten en dan... Ja, nou, stel je gaat het al omdraaien. Dan ja, doe je tijdens het eten dit in. Ja. Dan ga je je klaarmaken. En dan, ja, dit is dan... nog makkelijker eigenlijk dan die koude stand. Want hier hoef je niet op te wachten. Zeg maar, hier hoef je niet met je hand te wachten. Nee. Ik heb gewoon het gevoel dat als mijn haar heet wordt gemaakt, dat het gewoon denkt, dit is een steltang en ik moet het stel maken. Gewoon een dikke error. Ja. We doen niks. Ja. Maar 1 keer toen je het had gedaan, toen was het de allereerste keer, denk ik. Toen was het de dag erna ook nog mooi. Maar kijk, als je het nu zo ziet. Ja, dit is prachtig, maar dit is echt over een uur weg. Zonde dan, hè? Ja. Zou ik het eigenlijk een keer nat maken en dan een moes erin doen en allemaal versteviging. Allemaal schissel erin, ja. Maar nu heb je dus wel veel meer die gelaagdheid ja, die hier... Nice. Zou ik er wel wat lak in doen dan? Ja. Haarlak vind ik niet zo erg. Dat is meestal... Vroeger was haarlak echt plakkerig, maar tegenwoordig niet meer. Nee. Ja, ik gebruik normaal die L-net, maar die heb ik niet. Oh ja, die heb ik ook, ja. Elke keer zeg ik hetzelfde, maar denk ik, waarom ga ik elke keer zo verrot naar de kapper? Want dan heb jij mijn haar helemaal mooi gedaan. En dan gaat ze ook nog sporten. Zo ja, net uit de douche gesprongen, ga ik hier altijd naartoe. Ik de achterkant laten zien. Ja. En dan ga ik ook nog sporten altijd, ja. Gaan we nog? Oh ja, beter. Is echt minder recht. Zij loopt gewoon nu veel meer ja, zo. Beter. Omdat je die korte lagen hier hebt. En ja, dus leuk, dan begint daar je kortste punt. En dan loopt het nice, gewoon meer. Ja, beter wat minder recht. Want volgens mij heb jij wel recht, toch? Ja. En dat wou ik toen ook, maar dat vind ik niet bij mij passen. Nou, helemaal pretty. Alsof ik het bijna ook heb geverfd. Heerlijk. Het zag nog een beetje uit. Dus echt weer een flink stukje af, maar ook wel echt een stuk gezonder. Wow, die is helemaal echt beter. Zo, het is echt weer kort. Het is nu ook gekruld, hè? Ik wilde het eigenlijk niet laten feunen, maar het was maar 6 euro meer nu. Dus we moesten ook eventjes zien hoe het viel met het knippen. Beter, gewoon wat fresher. Ik zei ja, het wordt nooit echt lang dat ik het elke keer weer eraf knip. Maar het was best wel echt flink gegroeid. Volgende week vrijdag gaan we dan een uitgroeien. En ik heb roos. Ik zag het zelfs gisteren op de film. Oké, ik ga even wat eten.
kind avocado en tomaat. Dat was mijn ontbijt. Nee, matcha was mijn ontbijt. Mobiel opladen, want die is leeg. En dan naar de gym. Ik weet tijd om een beetje de achtergrond te gaan opruimen. Voor de kookshow. Ik heb nu AI aangegeven. Waarschijnlijk bewegen jullie met mij mee. Ja, dit moet ik sowieso opruimen. Maar eigenlijk moet dus de hele achtergrond gewoon leeg zijn. Maar waar ga ik alles dan naartoe brengen? Dit kan allemaal niet. Al deze... Wat is dit? Fenugreek poeder. Dit moet allemaal weg. Eigenlijk moet die hele achtergrond bleek zijn. Eigenlijk moet ook al die olie... Kijk, een beetje iets in beeld is wel leuk, maar het ziet er gewoon niet uit. Maar waar ga ik het naartoe brengen? Oh. Hier zit ook nog plakspul. Dat is ook af. Oh. Alles moet van de koelkast, en volgens mij zie je dit ook. Dit. Waar gaat het heen? Ik haal gelijk alles eraf. Hallo, ik had besloten dat ik eventjes weer een quiche ging maken. Dat is vorige week. Maar nu gewoon... Ik ging een recept opzoeken, maar ik dacht ik ga het niet doen. Met allemaal dingen die we in huis hebben en zonder het van tevoren te gaan bakken. Dat is wat ik heb besloten. Dus we hadden dus echt wel ziek lang bladerdeeg in de vriezer liggen, want ik gebruik dat nooit. Die is nog een beetje bevroren. Die ga ik straks een beetje goed plat drukken als die ontdooid is. En dan ga ik er gewoon allemaal random dingen in gooien. Volgens mij is het hele idee van een quiche dat het heel makkelijk kan zijn. Nou, ik had nog een gepelde ui liggen. Ik ga dus niks voorbereiden. Ik heb dit wel even ingesmeerd met kokosolie. Al is bladerdeeg ook heel vet, maar dan hoefde ik er geen bakpapier onder te doen. Ze zeggen dat je zeg maar alles hierin kan gooien en dan ei eroverheen. Maar ik vind het wel chill om dit denk ik eventjes te mengen voordat ik het erin doe. Dus niet... ei los eroverheen gooien. Eén knoflookje maar, denk ik. Deze zijn dus life changing. Zoals ik al 100 keer heb gezegd. Je hoeft alleen maar dit te doen. Dan heb je echt mega veel knoflook. Dit is misschien trouwens te veel. Maar ik vind het wel lekker bij quiche. Maar je kan bij deze volgens mij niet dit doen, nee. Ben je een knoflookpletter, dan is dit minder handig. Maar als je bijvoorbeeld knoflook gebruikt in je keukenmachine, dus dat je het in één keer zo gaat malen, dan is dit dus heel handig. Als je het gaat snijden en je hebt niet zoveel nodig, is het niet per se handig. Dit is gewoon echt een hele luie versie, want ik moet nog sporten. En over een uur komen ze al thuis. Dus dan dacht ik, dan maak ik dit, want ik kook best wel weinig. En ik vind op woensdag wel echt dat het mijn taak is om lekker te koken. Dus dan kan H, als hij thuis is, dit gewoon in de oven zetten. Ik dacht, dan heb ik het vast voorbereid. Dit hadden we ook nog liggen. Paprika snijden vind ik altijd heel irritant. Je kan het zeg maar zo doen en dan met water onder de kraan. Dan zijn de meeste pitjes gone. Ik maak dit gerecht dus echt niet met liefde, zoals je kan zien. En mijn mes lijkt wel botter ineens. Hoe kan dat nou? Jammer. Ook nog een courgette uit de moestuin. Die gaat er helemaal in, natuurlijk. Nee. No! Natuurlijk niet. Hoppa. Voor courgette is dit mes echt goed. Nee, dit kan eigenlijk niet echt mislukken. Ik zou niet weten wat hier mis aan kan gaan. Eigenlijk is het heel moeilijk om hier nog ei doorheen te kloppen. Dus misschien ga ik wel doen wat die vrouw zei. Ze vonden het allebei heel lekker vorige keer, maar waren echt ook verbaasd toen ik vertelde hoeveel werk het was. Dat je alles van tevoren moest bakken en zo. Toen zeiden we allebei van dat zou niet hoeven. Je kan het ook met aardappel doen trouwens. In plaats van bladerdeeg. Maar de bladerdeeg ligt al zo lang in de vriezer. Je moet wel zorgen dat het echt helemaal dicht zit. Maar zo te zien is dat goed. Ik ga dan wel even de groenten hier gewoon ingooien. Lekker veel veggies. Ik heb het wel een beetje te grof gesneden. Ik doe dit echt nooit. Dat ik het gewoon met mijn handen ga scheuren. Maar ik wil het echt. Ik moet echt naar de sportschool. Ik heb haast. One. Ik viel een schil in. Ah, nee. Don't leave me. Zout. Oh. Deze zout is heel irritant. Peper. Oh, ik hoop niet dat die nu te zout is. Niet te veel peper voor de bonusdochter. Ik kan er wel een beetje melk door doen. Een beetje kaas. Deze is nog
vorige week, toen hebben we zelf kaas gerapst. Dat is wel lekker. Zij zijn allebei gek op oude kaas. Ook wat voor eroverheen. Zo, een beetje melk. Dan wat koemelk. Al krijgt er buikpijn van, maar een beetje kan wel. Zo. Maar eigenlijk wordt het dan nu meer een omelet. Eigenlijk. Omdat ik er bijna alleen maar ei doorheen doe. Maar oké. Ik heb nog crème fraîche liggen. Ik weet niet of dat lekker is, maar ik ga het er gewoon doorheen doen. Het is gewoon nog goed. Dit is van die dip. 100 gram crème fraîche. Lijkt me niet dat daar iets mis aan kan gaan. Allemaal gewoon room, zuivel, toch? Dan moet het echt nog een uur in de oven. Dat wel, dus ik ga het er gewoon overheen gooien. Olé, opsaké. Oh! Ja, gehaast is niet echt goed. Het is niet echt goed gemengd, zoals je kan zien. Oh, wat een verspilling! Nu heb ik niet genoeg vocht. Het staat ook nergens op, want het maakt helemaal niet uit als ik niet kook of niet om 5:30 thuis ben. Maar ik wil gewoon dat een soort van volhouden. Nou, dat ei gaat natuurlijk helemaal mooi stollen. Het past precies zoals je kan zien. Het zit er net allemaal een beetje in. Het is heel grappig als je hem zelf zo fijn rasp, klift hij helemaal uit elkaar. Maar het ziet er zo mooi uit, die fijne rasp. Ik vind het eigenlijk veel leuker om met de hand een briefje hier neer te leggen. Dan komen ze thuis en denken ze, ah, oh, ze is er niet. Oké, okay. Dan moet ik even koken. En dan, voilà, er is al gekookt. Lekker, alleen nog even in de oven. Gaarheid. Slash. Bruinheid. Ik schrijf ook echt een stoordag. Voilà, let's go to the gym, boys and girls. Et voilà. Ik heb mooie stukjes gesneden. Niet nodig, maar ook nog even het broodje van zaterdag erbij, want die was nog niet op. En we hadden nog zalm. Dus waarschijnlijk houden we weer lekker veel over en kan ik dat morgen lekker eten. We hadden nog even havermout, banaan, pindakaaskoekjes gebakken, maar ik had weer geen kaneel. Dus ik heb er zat cacao door gedaan. Ik heb ze nog niet geproefd, maar ik heb ze in vormpjes gedaan. En dat is ideaal. Ze zijn nu afgekoeld. Eentje voor de broodtrommel. Recept, dat weten jullie inmiddels wel. Hier is het nu lekker netjes. Zo'n chill gevoel. En eindelijk zijn de kiwibesjes er weer. Kiwibesjes, gele wortel, courgette en druif. Oh my god, ik heb de hele ochtend zitten werken. Hoe laat zit het? Ik ben om 9 uur begonnen. Het is nu 14:15. Ik heb alleen eventjes een matcha gedronken. Ik ben echt erg als ik aan het werken ben. Eindelijk is mijn eerste drukwerk er met showkaartjes. Oh, het is iets minder mooi dan ik had verwacht. Het is niet heel scherp. Hè? Hoe kan dat? Ik heb het allerdikste materiaal genomen, maar het is ook niet heel dik. Oké, ik had het wel iets mooier verwacht, maar dream. Nee, het is niet echt perfect gedrukt of zo. Er zitten ook wat slordige dingetjes in, wat vlekjes. Oh. Huh? Kijk, hier vlek. Nog meer vlekken. Nog meer vlekken. En ook in de letters zitten vlekken. Oh, Oké. Nou ja, het is voor nu niet heel erg. Het was ook niet heel duur, maar ik had niet... Had ik niet verwacht. Maar kijk, kleuren preview. Ik heb dus mijn geld teruggekregen. Het was echt maar 14 euro of zo. Maar dat vind ik wel heel netjes. Omdat ze het ook echt niet goed vonden. Ik heb dus ook eergisteren om 12 uur 's nachts bij een toko dingen besteld. Ja, ik ben echt een beetje crazy. Oké, er waren dus twee dingen die ik wilde. Allereerst crispy chili oil, want ik wil het niet zelf maken en ik wil dat hebben. Ik dacht, ik wil het eigenlijk voor de kookshow gefilmd wordt al hebben. En die tahin spul. Hij ziet er anders uit dan... Maar het zal wel hetzelfde zijn. Ik heb hem ook gehad bij Rick en Clint thuis een keertje. Hij is natuurlijk echt... Ben ik nou aan het filmen? Dit is natuurlijk mega bekend. Ik weet niet of het nog steeds een hype is, maar het is echt oprecht wel lekker. Dus die heb ik. En ik kwam erachter dat alle crispy chili oil dus in sojaolie is gemaakt.
En ze verkochten ook een chili oil van een Amsterdams bedrijf. En die was heel duur, maar die heb ik maar gekocht. Dat is dus deze. En deze bevat... Waarom staat de olie? Oh ja, pindaolie. Nou, daar kan ik wel tegen. Maar ik hoop dat hij dus crispy is en dat het niet gewoon chili vlokken in olie zijn. Dat zou ik ook kunnen maken. Maar er staat crispy chili oil. Dus daar ben ik echt benieuwd. Maar dit kost 12 euro, zeg gestort. Ik wilde het en het was 12 uur 's nachts, dan ben ik niet helemaal helder. Ik moest natuurlijk de gratis verzending, wat ik altijd wil. Dus ik heb dit er ook nog bij besteld. Dit is habanero seasoning. Wel te leuk voor nog een keer een TikTok. Waarom altijd als ik ga filmen is er zoveel herrie? Dit is dus zo'n giant pickle met warhead sour. Ja, nu gaat iemand dus het gras maaien of zo. Dit had ik even niet verwacht. Dit is ook heel leuk voor TikTok. Oh my god. Kijk deze augurk. Niet normaal. Dit wil ik ook al heel lang in huis hebben. Oh, het is superveel. Wow, dit was 5 euro. Ze hadden dus heel veel furikake. Furikake, ik weet niet hoe je het noemt. Maar dat is dus zeewier met sesamzaad en zo. En echt amazing lekker. Dit is niet normaal. Maar dit is heel duur. Bij elke toko. En nu had ik dus dit merk. Voor 4,95 voor zo'n potje. Dus ik ben heel blij met deze aankopen. En deze ga ik in mijn kookshow gebruiken. Dus die zie je daar terug. Even ruiken. Nou, het ruikt niet heel bijzonder. Maar wat is het echt crispy? Beetje. Oeh, het is heel heet. Ja, ik weet niet wat hier nou zo bijzonder aan is. Maar dit is dus niet het merk waar iedereen het over heeft. Dus ik denk, aangezien het zo duur is, dat het echt wel goed spul is. En dat het niet gewoon sambal of zo is. Nou, dat zijn mijn aankoopjes. Oh my god, ik ben zo trots. Het is helemaal niet heel laat, maar ik zit hier helemaal in. Dit ben ik als ik alleen ben. En geen mensen om me heen heb. Jongens, ik heb een intro gemaakt zelf. Ik probeer echt al sinds ik begonnen ben met Canva en zo om een intro te maken. En vandaag dacht ik, nou net dacht ik, nu ga ik het gewoon doen. Ik kan dit gewoon zelf en het is me gelukt. Ik ben zo trots, het is niet normaal. Ik ben helemaal blij. Die kan dan ook al op de Instagram, al voordat ik een preview van de show heb misschien. Oh mijn god, ik ben zo blij. Kijk, misschien kan ik een stukje laten zien. Kijk, ik ging hem meteen naar iedereen sturen omdat ik heel trots was. Maar dit heb ik er dus zelf onder gezet. Ik ga jullie gewoon het liedje laten horen. Lekker boeiend. Trouwe kijkers krijgen dit. Kijk. Oh, dat geluidje van die telefoon hoorde er niet bij. Helemaal zelf animeren lukte me dus niet. Dus ik heb... nou, dat heb ik allemaal gedaan. Ik heb gewoon 1000 jaar gezocht tot ik een filmpje kreeg die een beetje leuk was. En daar heb ik zelf aanpassingen en passingen in gedaan. En getimed bij elk beeld dat er een bepaald matchend geluid bij zit en zo. En het is zo leuk geworden. Nou ja, binnenkort gaan jullie het zien. Ik ben blij. Ja, en nog een aankoop. Dit is dus zodat je je audio, die ik overigens nog moet testen, terwijl maandag ik ga opnemen. Je audio... met een magneetje kan bevestigen waardoor je audio aan de binnenkant van je kleding hangt en een magneetje aan de buitenkant. In plaats van dat dit zware ding aan de buitenkant hangt. Dus. En daar heb ik er dus 2 van. Die kosten 15 euro per stuk. Je kan ze ook zelf maken, had ik gezien. Hacks om gewoon zelf magneetjes van de bouwmarkt of zo te doen. Maar ik denk elke keer, ja, dit soort dingen wil ik wel gewoon echt eventjes gewoon het goede merk kopen. Dus. Ik kijk trouwens een Gossip Girl. Zo heerlijk. Oké, ik ga nu even alle... kopietjes van de recepten en zo knippen. Het is gewoon zwart-wit en crappy, maar voor op de achterkant van die showkaarten. A6, maar dan moet ik even... Het is gewoon simpel geprint, zeg maar. Hoe zie die gemasseerd wordt? Wat is jouw gouden kooktip? Zout. Snijd het stokbrood doormidden. Besprenkel de helft met de olijfolie. 4 San Marziano tomaten. 1 stokbrood. En een teentje knoflook. Test. Mijn kip was op, dus ik heb er even een keer een broodje gemaakt. En dit is van Bakker Amelan uit de vriezer. Gewoon wit brood, avocado, tomaat. Beetje tagine en
zoutpeper en balsamico crème. Ik heb dit echt lang niet gegeten. Oké, ik ga naar de sportschool, maar ik ga eerst even laten zien wat ik allemaal ga terugbrengen naar de winkel voor de baby shower, wat allemaal niet meer nodig is. Ik dacht, misschien vinden jullie het nog wel leuk om te zien. Dit wordt dus allemaal niet gebruikt. Dit is een ding voor om je heen. Dit is Xenos. Van die fotobooth dingen. Deze kaartjes zijn heel leuk om in te vullen. En nog suikerspinnen en snoep. Oh ja, en voor een taart. Dit is allemaal wat niet doorgaat. Had ik hier nog Hema dingetjes. Dit is echt super leuk om taart mee te versieren. Ook heel schattig. Oh. Maar waar zijn de bonnen? Oh ja, ik had tompoeskruidnoten en spikkelkruidnoten. Mega veel van de Solo. Servetten, prikkertjes, rietjes, bordjes, babyballon. Nog een babyballon. Slingers, cocktailprikkers, slingers, taartprikker, voetjes. Nou, van alles. Baby's liggen daar nog in. Blijkbaar hebben ze dus ook gewoon grote cappuccino's hier. Ja, chill. Hoe cute is deze kinder carrot cake met marshmallows? Goedemorgen mensen, ik heb een maskertje op. En ik vind het altijd zo lekker als je haar hebt gewassen om dan, als je haar hebt geknipt, de eerste keer dat je het dan thuis zelf gaat wassen. En deze vlog is waarschijnlijk super saai, want ik ben echt alleen maar bezig met maandag voorbereiden. Het beeld staat nu weer anders. Ik heb gisteren tot 2 uur 's avonds, 2 uur 's nachts heb ik filmpjes zitten kijken. En daarop ingesteld, dus ik wil het ook op die instelling laten staan, maar ik heb het idee dat dit nog steeds niet goed is. Ik weet het even niet. In ieder geval, het is nu 12 uur of zo. Super laat. 11:30. En wij gaan 2:30 naar de verjaardag van mijn zwager. Van de hazenkant. Dus, en tot die tijd ga ik letterlijk alleen maar deze camera testen en audio. Nu is dat mijn geluid dus super zacht. Want die moet ik dus zo'n soort van uitzetten voor deze audio. Misschien kan ik maar beter even gaan vloggen met die andere camera. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe aflevering van Bubble Hop. Vandaag zijn we met Bianca. Hallo Bianca, wil je wat over jezelf vertellen? Hallo Charlotte. Ja hoor, ik wil wel wat over mezelf vertellen. Ik ben Bianca. Hallo. Oh, nou, gezellig, fijn, leuk, oké. Nou, laten we dan lekker nu gaan beginnen. Helemaal gezellig en leuk. Oké, doei. Maar dit is dus een super mooi scherp beeld, deze daarom. Hola mensen. Ik heb de hele ochtend alleen maar mijn camera instellingen gedaan. En nu zitten we in de auto bij mijn schoonouders en gaan we dus naar de verjaardag. En hier had ik mijn spiegel om op te maken, dat was echt super handig. En hier heb ik mijn laptop. Kijk, we hebben dus de aller... we hebben dus de kaas. Dus de allerlekkerste Bastiaans blauwe geit schimmelkaas. Hij is alleen helaas best wel jong. Maar alsnog lekker. Die met deze. Dit is dus een gouden combi. En nog een flesje liqueur 43. Als cadeau. Ik heb een kontje. Hallo. Het is altijd leuk als ik meteen even kan helpen. Loekskes. Ik ben echt lekker bezig. Ik weet niet wat het is. Lekker gewacht. Niet echt. Lekker gewacht. Hoe lekker gewacht. Zou ik dit als tip nu voor mijn YouTube video doen? Oh, sorry. Goed aan YouTube. Oh, je staat... ja. Wil je mijn tip nemen met deze borst? Ja, dat weet ik niet hoor. Ja, maar het vak is al drie. Ja. Oké, nog een keer. Huh? Nee. Jongen. It's not working. Wat is er met mijn camera? Hij vindt het aardig. Interessanter. Hij wil niet dat wij dit doen. Nee. Ja, nee wel. Zo?
dunner of dikker? Nee, dat is toch prima zo. Weken, heb het, maakt het nooit. Nee, ja. Maar ik eet dit dus niet meer, maar ik heb heel veel zin om een stukje in mijn mond te stoppen. Ja, precies. Nou, hier Stars. Ik vergeet ze helemaal te filmen, joh. Maar het is heel gezellig. Wie wil er in de vlog? Op type. Niemand. Vlog. Niet vlog. Vloggen doe je op je brood. Nee. Wow, ingezoomd. Huh? Ik snap niks van deze camera. Nou, wij zijn weer thuis. Het was heel gezellig. Het is alweer bijna 2:30. Wat doe je op zondag als je moe bent en toch de deur uit wil? Boodschappen. Huh? Lekker colaatje. Deze is wel lekker stevig. Kijk bij de Aldi. Het is helaas wel met soja. Zoals heel vaak. Maar super goed. Dit ook. Echt top. Home. En boodschappen uitladen en ook meteen Chris. Want ik heb Chris besteld. Weer als ik ga vloggen, Harry. Voor de kookshow heb ik heel veel besteld. Oh, wat cute. Oh, ik wil even kleine potjes kopen hiervoor. Ze hebben dus bij Crisp hele mini, schattige kleine mini plantjes. Die vond ik leuk om neer te zetten, maar die moest eigenlijk dan in een soort potje. Dat heb ik niet. Zo, het ruikt wel lekker hoor, de kruiden van Crisp. Ik heb allemaal kruiden nog bij de Aldi gekocht. Kaneel, paprika poeder, komijnzaad, chili poeder. Hier had ik zin in. Crackers, weer voor mijn nootjespot te maken. Maar we hebben nog oude nootjes, dus die leg ik even in de voorraad. Maar omdat ik dus de keuken heb opgeruimd voor de kookshow, is er echt nergens plek. Deze la pijlt uit. Morgen ga ik dus opnemen. En er moet nog steeds best wel veel gebeuren. Dit is ook voor de kookshow trouwens. Vet lekker. Misschien moet ik maar even dingen die ik pas volgende week voor de kookshow nodig heb, even naar beneden verplaatsen. Want het wordt hier echt vol. Er staat hier ook een statief. Deze moet ik dus tijdens de show de hele tijd gaan neerzetten, want als hij in beeld staat is het dus lelijk. Deze doos ruikt wel echt heel lekker. Ik heb heel veel kruiden besteld, want ik heb super veel kruiden nodig voor de show. En ik dacht, het ziet er heel leuk uit als ik allemaal van die dezelfde plantjes heb. Maar ik zie, deze is bijvoorbeeld veel groter. Kijk. Dus we moeten even kijken hoe ik dat ga doen. Die munt is wel heel klein. Wat een groot verschil. Waarom is dat? Ik dacht al, ik had toch niet zoveel besteld, maar bijna die hele doos zit vol met kruiden. Voor de kookshow ook 2 verse vijgen, die is voor de uiteindelijke... Ik wil eerst een dip maken met vijg. Dat ga ik niet meer doen, dus dit is voor uiteindelijk de worplank. En ook nog helemaal niet gezegd dat het daarover gaat. Maar dus vlog loopt toch achter. Oh, superleuk. Gioggia bieten. Nee, gele bieten zijn dit voor de garnering op de worplank. Ik vind het wel leuk als jullie in de vlog vast een beetje een preview krijgen. Ik hou ervan hoe je dat bij Crisp zo allemaal in zakken krijgt. Paarse peen, ook voor de borrelplank. Dat deed ik bij 35 ook. Radijsjes. Het is allemaal iets duurder wel bij Crisp, maar het is zoveel leuker en... Ik weet niet, product is echt al goed. Zo, ha, kijk wat een klein stukje. Hier betaal je 7 euro voor bij Crisp. We hadden denk ik 4 keer zo'n groot stuk voor 10 op de markt, hè? Maar hij ziet er heel oud uit. Ha, dus hij is wel lekker. Dan heb ik een rode peper. Ik heb 3 zwarte knoflookbollen. Oh my god, voor de kookshow. Dit is... Oh, als ik die geur alleen al ruik. Dit is voor morgen. Ik heb avocado's besteld. Ik heb ook avocado gekocht bij de Aldi. Maar met mijn vader gaan we iets met avocado maken dit weekend. Dus ik moest echt gewoon zeker weten dat ik in ieder geval goede avocado's heb. Dus mocht er eentje dan niet goed zijn, heb ik er meerdere. Maar ik ga er wel een paar in de koelkast bewaren. Ik denk deze, want anders worden ze veel te rijp. En een jalapeno. Ik zie dat die zo klein waren. Ook voor de kookshow. Dus ik moet echt plek gaan maken in de koelkast. Wel heel leuk dit, hè? Dat alles nu binnenkomt. Dat vind ik echt heel leuk. Maar hoe ga ik het allemaal bewaren? En dan heb ik nog een heerlijke trup. Deze lekt ook al, hè? Dus nu al de tweede keer dat we buraten hebben, dat hij dus lekt. Dan moeten we hem dus vanavond eten. Eigenlijk. Of morgen. Nou, truffelburaat. Ik heb deze nog nooit geprobeerd, maar het is echt mijn fave.
Ik heb heel veel, maar wauw. Ik heb zo lang niet bij Chris besteld. En ik was echt vergeten hoe gek ik ben op Chris. Geweldig. Ik betaal wat meer, maar het is top. En het leuke is, ik had al drie weken geleden had ik al mijn bestelling gedaan. Toen had ik de aanbiedingen van die week. En toen heb ik later, een week erna, nieuwe dingen toegevoegd. En toen kon je ook weer de aanbiedingen van die week. En de derde week kon je weer de aanbiedingen van die week. Dus in één bestelling zitten meerdere week aanbiedingen. Dus al de pizza's. Dus deze had ik dan voor een bonusdochter gekozen. En dat was 1 plus 1. Nou, heel handig om te hebben. En deze was eigenlijk een beetje voor jou. Met tonijn. Lekker. En heel mooi broodje. Een rond broodje. Komt ook in de kookshow. En dit heb ik al een keer eerder besteld. Dit is pizza deeg. Heel leuk om te hebben. Het is alleen jammer dat onze vriezer zo vol zit. En focaccia deeg. Dit soort dingen zijn gewoon geweldig daar. Dus ik ben wel blij, alleen moet even kijken hoe ik alles kwijt kan. Oh ja, Chioggia bieten. Dit zijn dus hele mooie bieten als je ze oversnijdt. Ik word helemaal blij. Ik krijg helemaal het gevoel dat ik weer een 35 werk. Heerlijk. Oké, de bovenste la van mijn groente en fruit ga ik even gebruiken voor mezelf. Want we hebben toch niet die twee lades nodig voor ons. Dus dat is allemaal voor de kookshow, ja? Heerlijk. Kletsenbroodachtige. Ook voor de kookshow. Maldonzout, want dit is geweldig. Maar ik wil niet te veel zeggen, dat is niet leuk. We hebben ook deze, maar dit was ook nodig. Ik wil niet te veel vertellen over de kookshow natuurlijk. Maar een beetje. En ik heb een mooie gemêleerde uienmix. Dat vond ik heel leuk. Heerlijke zoutjes. Een mini pompoen. Horen jullie nog wel? Oh, ik ben helemaal blij hiervan. Geroosterde paprika. Wat tomatoes. Heerlijk allemaal in karton ook. Oh, wauw. Cool. Ik wist niet dat ik ook een groene zou krijgen. Dit is dus Cœur de Bœuf. Dit is wat we in Zwitserland hadden. En wij zochten naar vleestomaten. Maar blijkbaar is Cœur de Bœuf toch anders dan vlees. Want ze hadden ook vleestomaten en Cœur de Bœuf. Dit is zo lekker. Ik wist niet dat het er maar twee waren. Jammer. Het was super duur. Die is voor ons. Burrata met tomaat. Heel leuk om al dit, die papieren dingen uit te... Oh, mijn babbelhap staat heet op de achtergrond. Dit is voor babbelhap. Zo zien de mensen het al. Nou, jammer dan. Ik heb gewone trostomaten, die waren ook in de aanbieding. Ik heb het gevoel dat de kwaliteit ook beter is bij Chris, maar ik weet niet of het biologisch is. Ik weet het niet, ik hoop het. Ik denk het ook. Heerlijke die ik bij de Lidl haal. Van die mini komkommers, knapperig. Oh. Ik moet echt weer vaker bij Chris bestellen, want het is je geld heel erg waard. Geweldig. En limoen. Ook voor de show. Broad beans. Ook voor later. En ook voor morgen. Anchovies. Anchovies. En dat was het. Dan heb je hem ook voor boodschappenhal. Kijk nou hoe cutie. Echt te schattig. Oké, jongens, ga ik de weekvlog hier weer afsluiten. Morgen is het zover, de eerste opname van de show. Spannend. Ik hoop dat ik super lekker ga slapen. En bedankt voor het kijken. Vergeet niet te reageren. Te liken. En er zou zo'n stukje van tand opgebroken. Je ziet het niet. Gewoon tijdens dit doen of zo. En ik zit hier een scherp stukje. Maar het is sowieso niet helemaal recht. Dus ik moet sowieso... Ik wil niet laten slijpen. Want ik vind kort het allemaal niet mooi. Dus ik moet even kijken. Maar goed. Bedankt voor het kijken. En tot bij de volgende. Bye.